Eerst gaan we naar de boten die vanochtend om 11 uur vertrokken vanuit Kanaaleiland in Utrecht via het Amsterdam-Rijnkanaal. En de lek inmiddels, denk ik, toch wel zo'n beetje in Rotterdam aangekomen moeten zijn. Verslaggever Marco Boot op de Marco Geitenbeek op de supportersboot. Ik heb al een nieuwe bijnaam. Absoluut, die raak ik niet meer kwijt. Ik sta op de boot, maar het is gewoon hartstikke leeg inmiddels. De 600 supporters die hier op de boot zaten, zijn allemaal naar buiten op weg naar die Kuip. En de rust is wedergekeerd. En dat was wel anders, dat gaan we zo meteen nog even zien. Oh, ja, kijk, dat zien we hier al, hoor ik. We zijn net aangemeerd hier in Rotterdam bij de Kuip. Dat gebeurde met die boot hier. We gaan even een stukje naar buiten toe lopen uit de boot, want je ziet het. Het enige wat hier nog over is van het feestje zijn de half lege bierglaasjes en een paar broodjes ham die er nog liggen. We gaan gauw naar buiten toe, want daar gaan de laatste supporters naar buiten. We hebben ze net allemaal naar buiten zien gaan. En nu gaan ze ook. De boot wordt weer klaargemaakt voor vertrek. Die gaat zo meteen weer weg. Ik kijk even naar de cameraman of dat het allemaal lukt. We gaan namelijk weer naar buiten toe. Daar is iets meer licht. Je ziet daar de laatste supporters naar de Kuip toe gaan. De boot die zat hier dus vol met die 600 mensen. Maar inmiddels zijn ze allemaal op weg naar de Kuip. En ze zijn nou inmiddels allemaal aangekomen bij de Kuip. Maar het was hier wel anders, want artiesten traden op en de boot was één groot feest. Laten we even kijken naar een stukje muziek onderweg. Je bent ondertussen beroemd met je nieuwe lied, hè? Het slaat goed aan, hè? Ja, ze doen leuk mee. Zo is leuk, ja. Ja, absoluut. Ik ben reuze trots erop ook. En sowieso mooi met al die supporters. Ik ben trots op mijn eigen supporters. Het wordt een fantastische dag vandaag. Dat zie ik nu al. Waarvoor ben jij er vandaag? Ik ben er vandaag voor de muziek. Voor een gedeelte van de muziek. Samen met artiesten. En ja, het is uniek. Uniek dit. Geweldig. Ja, we hoorden het hem al zeggen. Uniek dit, geweldig. Nou, en dat was het. Dat zullen de mannen hier van de boot ook vastvinden. Want normaal is dit een boot voor feestjes en partijen, trouwfeesten. Nou, dit was ook wel een aardig feestje, maar een trouwfeestje was het niet. Dat kunnen we wel zeggen. De mannen maken hem nu weer klaar. Alles wordt gauw afgebouwd, opgeruimd. En dan moet de boot hier weer weg. Want er zijn nog meer boten op komst. Onder andere de boot met Bobo's, zoals die hier genoemd werd. De hoge heren komen straks ook aan per boot. En dan kan straks die wedstrijd hier beginnen. En als het hier aan de supporters lag op de boot, dan komt dat allemaal best wel goed. Ja. Laat me even zwaaien, daar gaat hij. Hartstikke goed, Marco. Ja. Dat was een mooi feestje. Een clubtrouwfeestje. Ja, zo kun je het ook zeggen, ja. Ja, een clubtrouwfeestje.